Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Straks optreden hier achter de vleugel, Pretty Bernieke. Maar ook nog optredens van Venderwerf, Rachel Croft, My Band. En we hadden Lady Lights. Al hier in Morgen. Ja, wauw, wat een begin van deze aflevering van Noorderwind Live. Venderwerf, jawel, straks doen ze nog een nummer. Ik ben er heel blij mee. Het is natuurlijk Anne van der Werf en zijn muzikale frun. Ja, zeg het maar, wat is Venderwerf eigenlijk? Is het een project, een verste band? Hoe maken we dit eigenlijk zien? Ja, Venderwerf is eigenlijk mijn verzamelnaam van al mijn projecten wat ik in het verleden dienen heb. En dat stiet ik op mijn website. En daar heb ik al mijn cd's, al mijn solo cd's op staan. En ja, ik wil gewoon heel graag af en toe naast bij me van der Werf af en toe zijn mijn band spelen. Ja, want daar kennen we die natuurlijk van. Hè? Maar dit is gewoon toch het muzikantenhart met alle kanten even op, of net? Ja, ik heb gewoon skits. We zijn machinaal een netwerk. En we zitten machinaal een beetje in dezelfde pool. En je komt ook horen in de kroeg in of bij een optreden. Ik vind het heel belangrijk dat we machinaal samenspelen. Maar het geweldige noemers, vaak in de Friese taal. Waarom dat? Ja, wij praten Fries, maar hier steekt wat Engels kiezen ken. Ja, ik hier beter ken. Of beter. Beter? Nee, net. Nee, maar logischer misschien, vanwege de muziek. Ja, dat zou logischer wezen, maar dan, ja, op zich, ja, ik kom uit de Friese taal mooi. Dus dat komt het beste mijn bek uit, zeg maar. Ja. En ja, daarom vind ik het zo mooi. He, want die teksten klop je dan ik. Maar de gedachten die het heeft.
Projectmatig, live optredens, maar komt er nog meer van uit? Bigelies was er eigenlijk nog naar een cd-taal wat oors? Ja, dit met een cd worden. En dus eigenlijk is het Frieske Soul Blues. Dat moet het worden. En dan wil ik eigenlijk, omdat ik 50 worden ben, dus wil ik eigenlijk een concert van in Neus horen. Maar een hele grote band. En wat mij betreft, modeste mensen. Dat 50-jarige feest is in Amerika viert. Ik vanwege de blues trouwens. Ja, zeker. Ik heb de ene kant alles die in Memphis en New York. En ik zie het nou in San Francisco, LA en Las Vegas en de natuur. Maar ja, dat heb ik mezelf op hier joend. Want ja, dat wil ik nog een keer beleven. Ja. Dus. 50 een beetje meer jong, hè, gelukkig. Ja, even nog live trainers sprutsen 26 november. Ja, 26 november speel ik in Jesterijn, in Café Bergsma. Mooi Venderwerf. En dan een volle bak, zoals je het hier? Ja, dat shut het wel nu uit. We gaan een lang verhaal horen met Anno, een uur lang. Dat zit al in mooi op youtube.com/Noorderwind. Je gaat bij de op importeren. Dus wordt echt het verhaal er nog weer achter de jaren. Kist dat in ieder geval nog wel eens even naar voren hellen. Ken ik als podcast overigens. Eén ding, op meer weten wollen van die. Waar moet ze wezen op internet? Op www.vender, van Fender gitaren, werf.nl. Venderwerf.nl. En zij staan gewoon live hier in de studio. Ik ga hartstikke blij mee. Venderwerf, live. Hier in Noorderwind. 1, 2, 3, 4. Ik de geld en het is dat wat smelt. En als de bjemmen verdwijnen, we zingen nog misschien maar te waar voor het veld. Oh ja, we rieden terug van het meer nog. We rieden terug. Als trainen wat doch bij een klimaat. We staan in doek in een bakboete. Jij ik vaar. Oh ja. We rieden terug. Van het meer nog. We rieden terug. Als er een bij uit de bocht. We rieden terug. En we willen graag rieden onder een blauwe lof. We rieden terug. Maar rotje achteraf. Van het meer nog. We rieden terug. Hij stenen bij uit de bocht. Oh ja. We rieden terug. En we willen graag rieden onder een blauwe loft. We rieden terug. Maar rotje achteraf. Oh ja. Doch het voor de toekomst voor de band. En voor de
zijn boeten zitten down. Het zult hier net ontgeen wezen. En als jij het nou voor het eerst, dan hebben we het verhaal ook nog eens een keer te vertellen. Dat Adrie de Boer met het werk van Stef Bos onder slag gaan is. Dat is weer een vertieteling. En er komt een nieuwe single aan. En ja, dat zit nog steeds in het rand van, ik zeg maar even, de Nederlandstalige kleinkunst. Ja, zanger, grutheid eigenlijk. Adrie, hoe is het met jou op dit start? Bij mij is het best. Doe dat van al je dingen, maar dat project met Stef Bos, hè? Is dat nog grutter worden dan verwachten hier? Is er uitkomen was verwachten hier? Nou, er is zeker uitkomen wat ik verwachtte hier. Er zijn een heel soort voorstellingen uit voortvloeit. Die komende winter dus terug heel Friesland te zien binnen. Zelfs in Lelystad. En nee, het is mooi uitpakt al een keer. En natuurlijk, ik mijn Stef zien meedoen op het album. Ja, dat is natuurlijk hartstikke mooi. En dat hij zijn zegen heeft onder het hele project is natuurlijk wel fantastisch. Nou ja, en mij die had en het ding van die opname had in de studio onder de gangwest is. Want ja, zei iets als het nou weer romsjost, dus is er nog meer niet. Maar het speelt al een hele tijd. Je bent er heel fanatiek mee bezig geweest. Wat een project, hè? Ja, het is, ben natuurlijk nou dik terrein heel je daarmee al dwanden. Ja, time flies. Ja, time flies. Dat hier het hard in scoort. Ja. Nee, maar het is gewoon zo van de tar in naar dit project daar wie heel lang. En, maar het heeft goed best om de tijd voor te nemen. En die hebben gekregen door die corona natuurlijk. En daardoor is het project mooi te plak van, denk ik zelfs. We hebben het tijd van nemen kind om er een mooie vorm voor te vinden. Want ik had het idee dat het op een goede manier bij het publiek land is. Ik bedoel, er best natuurlijk heel benieuwd wat Stef Bos er zelf van vindt. En hoe ze dat zelf muzikaal in de studio bijvoorbeeld op een gegeven moment invult. Maar ja, uiteindelijk maar dat vonkje oorspringen naar het publiek, hè? Ja, zeker. En daar ben ik heel blij bij dat het vonkje best oorslijn is. Want ik kreeg alleen maar goede reacties van de mensen waarom. En ja, gewoon, die vinden zelf ik van ja, in de mementaal komt dat ik meer ben dan in het Nederlands. En dat zal natuurlijk van Pat zo wijzen. En ja, er komt ook nog bij van, hij is een declameerder, neem ik het. Maar hij neemt zichzelf net zanger, hè? Een declameerder van zijn eigen versjes. En hij zei, ja, jij zingt maar liedjes en de andere dimensie daardoor. Nou ja, dat is alleen maar mooi om te horen. Bist u door het project oors naar hem zien en naar zijn werk? Ja, nou, ik kies je werk nog wel iets makkelijker teruggronden, zeg maar. Ik qua opbouw en ja, hoe sjoft de roosje aan? Ja, weet ik eigenlijk net. Is ja, hij zit bij mij natuurlijk. Ik zocht in hem op. Ja, maar dat is me inmiddels een aantal keer ontmoet. Als mij hem spelen, weet je wel, dan krijg je toch vaak even wat meer diepgang in een relatie met zijn man, hè? Ja, zeker. En, of is hij te bereiken of net? Nou, hij is met de app en de mail net heel makkelijk te bereiken, maar Nee. alle contacten is goed. Ja, en als mij hem zegt, wie spreekt mij een bakje koffie, krijg je dan een idee dat het echt Stef Bos, dat je contact maakt? Ja, nee, weet ik eigenlijk niet. Want daar kan ik hem net goed genoeg voor. Ik het zou zeggen. Maar ik denk wel dat hij vrij iepen is. Hij is gewoon een boek wat dat betreft, denk ik. Ja? Nou ja, ik ben artiest en draait al heel lang mee op een heel hoog niveau. Ja, er werd om hem natuurlijk aan alle kanten lutsen. En ik snap ik wel dat hij net ook met iedereen even volle contact houdt. En er wordt elke dag voor het ziental kanten om hem lutsen. Dus ik snap zijn positie ik wel een beetje. Dat hij gewoon dat ik een beetje uitkent voor zichzelf. Om rust te behouden, zeg maar. Maar ja, daar zit wel zijn oor dat hij zijn beloftes naar kan met zo'n nota. En we hebben de belofte voor een gezamenlijk optreden in de Skanstakemier. Ik ook al dus 27 september in de Skans. Adrie de Boer met Stef Bos. Nou, wat was er meer? Nou, prachtig, nee. En al die oren-data, want nou ja, Adrie zal er vaker mee optreden. Stil wel op die site, dus ik ga even vooral naar Adrie de Boer. Is het dan .nl of niet? .frl. .frl. Hartstikke mooi, man. Nee, single. Nee, single, ja. De nieuwe single is natuurlijk, is dit nu later. Hij staat natuurlijk op het album, maar we wonen voor extra aandacht door Jan en ik, omdat het in de oud-titeling steeds die als Adrie de Boer, is dit nog letter, maar we doen maar sint aan Adrie de Boer en Stef Bos, is ondertussen een aanpast in de speellisten en zo. En we proberen in de landelijk daar wat aandacht voor te krijgen. Daar is ik hier met wandelen om dat landelijk wat van de grond te tillen en wat eruit ontstiert. En ontstiert er niks, hebben we niet volgens bijsdienen om het landelijk wat meer in aandacht te krijgen. Goed, en dat hij, mijn nieuwe single, komt dan vregen altijd om hem live te doen. Helaas, dit keer net met Stef Bos erbij, dat hier natuurlijk mooi was. Misschien in de toekomst nog eens een keer. Maar dat is hij, Adrie de Boer en de nieuwe single, live in Noorderwien. Wij mochten een Zagreb-watje op het Squalplein met een bal. Wat dreamen, fantaseren, maar winnen wij nou heel dol. Siebe waar een astronaut en Melle miljonair. Wij konden vliegen naar uw stak omstaan, want uw wezen dat leidt daar.
en op squallen. Saai's master, doch je best en werk je het. Daar word je morgen er beter van, als het leven letter wordt. Is dit nou letter? Is dit nou letter? Is alles beter? Ik woe dat ik dat zisse koer. Dat ik net zo volle vragen hier. Ben ik nou grutter? Ben ik nou grutter? Die grutte jongen, die ik doe graag voor de woel. Maar net wist wat mij te wachtje stier. Is dit nou letter? Die bal die rolt het er nou en viste het van mij. Ik herinner ik een draven, maar ik ken er net meer bij. Het is alle jaren zoals dat ik doe dacht dat ik hier. Ik begreep de vrouw nog altijd net, ik wou dat ik dat weten hier. We binnen alle jaar verloren, wat je doen wij net meer. Master, master, vertel het u nog maar een keer. Is dit nou letter? Is dit nou letter? Is alles beter? Ik wil dat ik nou sissen kin. Dat ik beter sjoch wat ik ben. Ben ik nou grutter? Ben ik nou grutter? Die grutte jongen, maar het leven van een grutte man. Ik begreep er vast geen donder van. Is dit nou letter? Ben ik die jongen die ik doe graag voor de woel? Maar net wist op mij te wachtje stier. Is dit nou letter? Is dit nou letter? Adrie Boer en zijn nieuwe single is op dit staat gewoon te streamen. Spotify op alle mogelijke oren plakken. Had alles te kijken met een prachtige project natuurlijk met Stef Bos. En Stef Bos hebben wij sprutsen op het Jarreveen. En dat wordt in kwart uitgestuurd in een op Ierpeteer. En dan had hij het onder oren over zijn Frieske oppastante. Heel mooi verhaal. Goed. Nog even over Adrie trouwens, want die wie op een paard met Volkert Wesseling. U is net onbekend bij dit programma. Ze hebben een mooie theatervoorstelling. Bjuste Baarlijk. Dat moesten ze oorzissen in verband met ziekte. Er is een nieuwe datum. Dat had ik beloofd om even terug te gaan. 24 november, kist nog kaarten voor krijgen. Dus Adrie en Volkert op een paard met Bjuste Baarlijk, 24 november. Ging ik naar, eigenlijk een feestelijke bijeenkomst hier. Want ik had de Lady Lights in de studio. En dan denk je, waar? Ja, dat dacht ik toen ik het mailtje kreeg. Maar toen bleek dat dit Janneke, Maaike en Anne wien. Nou, les me even uit. Waar binnen de Lady Lights? Hoe ben je in Bijlk ook aan? Ja, nou ja, dat binnen wij. En wij jongen regelmatig met z'n draaien. En elke keer als wij dan weer in coulissen zitten tutten, zijn we, ja, dit is te leuk. Wij willen meer. Ja. En wij willen maar Christ iets. Oké, ja. Dus daar beginnen we nou mee. Ik denk ook mooi glitter en glamour, maar je bent al in de Christsfeer dus. Wij zijn helemaal in de Christsfeer, ja. Wij zijn er wel klaar voor, ja. Maar je komt elkaar dus vaak zien bij optreden, dus backing vocals of solo. Je ziet wel vaak al in een podium volgens mij. Ja, wij wel inderdaad, zij is het. En wij kennen elkaar echt al jaren. Van Benz af aan. Dus ja, en elke keer, nou, kijk wat Janneke zei, elke keer tochten we van hier moeten we meer mee doen. En nou ja, dat is dit en dat vinden we te gek. Ja, nou ja, te gekke band ben je, maar je me straks nog even voorstellen. Hoe lang zingst toe al? Hoe lang ik zing? Nou, dat is vanaf al heel vroeg. Ja, dat is al mijn hele leven, denk ik. En, kerstnummers hebben de voorkeur of is het alles wel een beetje? Kerst, nou, alles. Maar ja, kerst, daar hebben we alle drie iets mee. En dat gewoon de hele sfeer daaromheen en die periode, die magie. Ja, daarvan zeiden we van, het is natuurlijk wel echt te gek als we daar iets mee kunnen doen. Dus ja. Moet er eindelijk eens een keer wat sneeuw komen. En echt kerst en dat soort dingen. Wat zijn wij zijn al hier met Christ bezig. Wat is heerlijk. Het verveelt helemaal niet. Ja, van het maar al even oefenen. Ja,
zongen wij. Toen kregen we een appje van de Born, hè? Want toen waren wij in de tuin Christfestjes aan het zongen en de Sinneskin. Maar zij waren er ook heel blij van, gelukkig. Ja. Wat is die all-time favorite eigenlijk? En kist die nou jongen in dit geheel? Of is het, krijgt er wat meer wie ik het noemen? Nou, ik moet heel eerlijk zeggen dat op het moment dat je dus echt in de crisis doekst en we ze maar draaien zelf op een eigen manier maken, dan worden de noemers die het helemaal net verwacht. Dat is eigenlijk heel erg mooi. Okay. Ja. En nou ja, ik heb toch, Mary, did you know? Ik heb proberen, maar ik kreeg het er net in dit keer. Misschien oor hier. Hast du een all-time favorite? Ik vind de Chestnuts van Merry Christmas, die vind ik wel heel mooi. En die zit dan tussen mij te brul. Ja, het laus maar zien treien, brullen we die. Ja. Ja, wat voor nummers gaan jullie allemaal doen eigenlijk? Want je hebt een smaak, maar dat moet ook uitvoerbaar zijn. Je moet een keuze maken. Ja, nou zeker. We hebben dus verschillende liedjes zijn de revue gepasseerd. We hebben gekeken van, gaat dit werken of niet? Maar we proberen er toch een jazzy 20s feel van te maken. En ja, van alle liedjes toch een soort Ladylight sausje over te doen. En we zijn eigenlijk heel tevreden nu met wat de keuze die het is geworden. Ja. Ik heb er dingen gehoord. Jullie schuwen het ingewikkelde zingen niet. Jullie proberen er wel een echte uitdaging voor te maken, hè, volgens mij. Zeker, maar dat vinden we ook het leukst om te doen. En het mooi uit te zoeken en kijken hoe we het mooist op het podium krijgen. Dus wij zijn heel tevreden voor nu. Je geeft aan, ik doe hier live in de studio. Helemaal op plan ergens op te trainen. Is er al een soort gala? Ja, wij hebben wel een aardig volle agenda. Er kan nog wat meer bij. Maar nee, we gaan een heel leuke agenda voor dit jaar. We gaan de 24e naar Dijnem, de 26e naar Roderwolde, naar het Rode Hert. En verder hebben we nog verschillende dingen wat besluiten is maar. En eerste kriesdag, dan hebben we de kers op de slagroom, want dan staan we op landgoed Lauswold. Wow. Ja, dat vinden we heel mooi. Ja, dat is even op ziek inderdaad. Nou, je bent er al op klaar in ieder geval. Janneke, vanaf het vierde, stel even de band voor. Ja, de bas. Mr. Willo de Beeld. Ja. On drums. On drums. Dat is Imre Kruis. Yay. En de toetsen met wij aan de kant. Ja. Ruben Mulder. Yes. Yay. En dat gala en die optredens nog in met deze band, of wisselt dat bij wat? Wij hebben twee smaken. De gruttere versie zoals we hier staan, maar de hele band. En de iets compactere versie. En dan zal Ruben ons begeleiden. Eenmalig dit hier, of denk je hem altijd omslaat, takken meer hier erop? En, Nou, wij hebben een plan. Dus we beginnen met Christ, wie het idee. En dan, ik zou zeggen bing bang, maar ik ben helemaal aan het bang. Dat we er ook in. Okay. En ga je iets van een site of wat mensen nog wat informatie vinden kennen? Jazeker, ladylights.nl. Nou, kijk. En ik ben blij dat ik ze in de studio ga. Het feestje, ja, het mag nog wat snijden. We mag nog wat in de sfeer komen. Maar met hun ben we zeker in de crisissfeer. De Lady Lights live in Noorderwien. And whiskers on kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens, brown paper packages tied up with strings. These are a few of my favorite things. Cream-colored ponies and crisp apple strudels, doorbells and sleigh bells and schnitzel with noodles, wild bees that fly with the moon on their wings. These are a few of my favorite things. Girls in white dresses with blue satin sashes, snowflakes that stay on my nose and eyelashes, silver white winters that melt into spring. These are a few of my favorite things. When the dog bites, when the bee stings, when I'm feeling sad, I simply remember my favorite things, and then I don't feel so bad. Raindrops on roses and whiskers on kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens, brown paper packages tied up with strings. These are a few of my favorite things. Cream-colored ponies and crisp apple strudels, doorbells and sleigh bells and schnitzel with noodles, wild geese that fly with the moon on their wings. These are a few of my favorite things. Girls in white dresses with blue satin sashes, snowflakes that stay on my nose and eyelashes,
nights when the beat stays, when I'm feeling sad. I simply remember my favorite things, and then I don't feel so bad. Raindrops on roses and whiskers on ponies and crustaceans, strudels and doorbells and stairs and schnozzles and strudels, creamfuls and ponies and snowballs and strudels, doorbells and stairs and schnitzel with strudel on nose and eyelashes. Love, shine a light in every corner of my heart. Let the love light carry. Let the love light carry. Light up the magic in every little part. Let our love shine a light in every corner of my heart. Love, shine a light in every corner of my dreams. Let the love light carry. Let the love light carry. Like the mighty river flowing from a stream. Let our love shine a light in every corner of our dreams. And we're all gonna shine a light together. Oh, shine a light that light the way. Brothers and sisters in every little part. Let our love shine a light in every corner of our heart. Love, shine a light in every corner of the world. Let the love light carry. Let the love light carry. Like the mighty river flowing from the stream. Let our love shine a light in every corner of my dream. And we're all gonna shine a light together. Oh, shine a light that light the way. Brothers and sisters in every little part. Let our love shine a light in every corner of our heart. And we're all gonna shine a light together. Oh, shine a light that light the way. Brothers and sisters in every little part. Let our love shine a light in every corner of our heart. Shine a light in every corner of our heart. Shine a light in every corner of our heart. Shine a light in every corner of our heart. Ja, dit is even verrassend. Alvast een beetje de crisis weer, heel eerlijk wezen. Met Lady Lights. 3 dames en een fantastische band trouwens eromheen. .nl. Doordat er achterom nog eens meer informatie van hun vinden. Er staan al wat data plant. En er komen misschien ook wel meer bij. Ik is in ieder geval wat meer informatie ik nog vinden. Ik bedoel even bij een dame in dit geval. Je hoort mij een fantastische band oppaatsen tot Nederland werden zo'n. En als die Nederland is, komt ze gelukkig al jaren intussen ook in de Noorderwind studio. Rachel, good to have you on the show again. How are you doing? So lovely to see you again. And I brought a band, Yeah. which is so exciting. Where are they from? So they're actually from around, you're near from Leeuwarden in, Leeuwarden? Yeah. right? Is that fair enough? Who are these guys? So this is Hanno, Okay, hi. and this is Heiko, Yep. and this is KJ. Okay. And I've only just started working with them, but I feel like I'm going to keep them. Okay. and bring them back to England. I would love that. Well, I'm feeling like Switzerland, possibly Germany. We'll try. Well, talk about that, because I saw you were a lot of in England, of course, and then you came to Holland. But now, this year, it was in May, April, I think, you went to Italy, Switzerland, France. It's going well with your career. It is. Finally, and I also played in New York and Nashville. Yeah. How was that? Amazing, unbelievable. I was so intimidated because the show that I played in New York, the very first US show, was at the bitter end, which is where Joni Mitchell, Bruce Springsteen, all of these absolute icons have played, and little old me was stood on the same stage, and it was just mind-blowing, but amazing. And I'm very, very fortunate that things are starting to happen, you know,
Very Oh, you worked so hard and so long for it. Oh yeah, yes. I've been here a while. At last, you know. In New York, but also in Switzerland. Did you play with a band or solo? It was mostly solo, but I'm working hard on hopefully getting some band shows over there as well. It's great to start a new place solo so people get introduced and then growing as much as I can, as quick as I can, getting to more people's ears and hopefully sharing my music with people who love it. Het komt je dus al jaren, maar eindelijk begint het in Europa, maar ook in Amerika een beetje van haar te leven. Ze had in New York spelen, in een club dat Johnny Mitchell onder oren optreden had. Dus dan kan ik me voorstellen dat je behoorlijk onder de indruk bist. Maar ook Orlando, dus het begint echt te komen. Nou ja, daar had ze heel lang voor werkje moeten. In die tijd hebben we haar volgen, we blijven haar volgen natuurlijk. About, what are the plans for more touring? Because you're now in Holland. Yes. Then you will play I think in London, and then you come back to Holland again? So I have a couple of shows now in the next few days, and I've listed them, so I will try my best. Tell us, where do you play? Okay, so tonight I'm doing a solo show in Poppodium Neuschoon, Leeuwarden. Okay. And then tomorrow night we are doing our debut band show. Woo, everyone should be wooing. At It Spectrum Bodart. Bodart. Yes, did I do that okay? Yeah, that's okay. Okay, and then on the 19th I'm back on my own at Theatre de Worf in Worfhuizen. Warfhuizen. Okay, and then I'm back in December as well. And we're going to do 3 band shows. So that's going to be exciting. We're going to Groningen, to Theatre de A. Yeah. That's a very nice venue. I know, the guy's so lovely. I played there before on my own. And then I'm going to Kapstendam, where the lovely Christian is going to host us. We love him. And then a solo show on the 16th of December at Rensen Theatre Emmen. And then finally, we're going to Deventer, which is really hard to say. We want to say Deventer. Deventer at Defirmary with the band on the 17th. Oh, that's perfect. So, and then next year, who knows? We'll be coming back. What are the plans? So I'm going to be independent next year. So we're going to work on coming back with the band, playing a few more places in a slightly different capacity. But I'm excited for what the future holds, and I'll certainly be back. Also America? Oh, yes. Well, I have friends in Nashville, so hopefully now I can go there a bit more often. But we have no solid plans for that. The main plan is going to be releasing an EP called A Mind Made of Sky, which I'm so excited to share with you. And I can't wait to play the songs for you. Will you go back to the studio writing songs, or are they already ready? They've all been written. They've all been written. And basically, I'm working on the recordings now. I'm going to release a single and then probably a 5-track EP about the past and the present and speculation, rumination. It's going to be epic and very cathartic. I can't wait to play it for you. Please come up again. If you were in the neighborhood, you're always welcome. Rachel Croft, together mij, haar band dus, had ze al even voorsteld. Nogmaals, het is heel afhankelijk van deze uitsturing sjoggen. Maar ze gaat dus Friesland aan, Greensland nog. Ze komt in december nog een keer weer waarom. Ja, en ik hoop voor haar dat ze nog weer eens een keer naar New York en Nashville gaat. Maar goed, daar is ze hut omwerken. Ik mij zo aankondig hier. Live in Noorderwien, Rachel Croft en band. The spirit of a runaway train. So it goes, so it goes. So it goes, so it goes. This place wears you down. You never get far inside a one-horse town. You could have been someone who wanna take you with her, but you had gone away. So it goes, so it goes. So it goes, so it goes. And she said, forgive me, Father, this life, it's not for me. Short as the water, somehow finds its way right back to the sea. I would stay, but I
way right back to the sea. And I would stay, but I would fade, and my courage set me free. I know it hurts you so, you gotta let me go. I know it hurts you so, you gotta let me go. I know it hurts you so, you gotta let me go. There's rain in your hair, it stained all your shoes, the kind that falls lightly, the kind that can soak you right through. Step through the door, bags in your hand, and words on your face, words that you had all planned, but I won't turn you away. I won't turn you away. Where will you go? Is it somewhere I know? I hope that it's peaceful there. Cliche of blue skies, fresh air. I won't turn you away. No, I won't turn you away. No, I won't ask you to stay, but I can't leave us this way. Memories cling to this place. Nothing stings like your name. I've never seen such waste. See, it's just me and the rain. I won't turn you away. I won't turn you away. No, I can't breathe through this pain, but I won't turn you away. Uit Engeland dus on tour, Rachel Croft. En gelukkig dat ze het hier weer een heel soort Europese land doen. En ik nog steeds de Noorderwien Studio. Wat is al vaak de gastwest. En wat mooi om haar te zien groeien. Muzikaal, met bands, muzikanten. Even. Ik hoop dat ze gauw wegkomt. Mooi verhaal. Ja, en ik ben net. Het is een beetje dubbel. Arie Brunsma. Jen Verlien trof hem het noodlot. Kreeg een hersenbloeding. Dat had hem een probleem oplost. We hebben hier al eens te gast hoor. We hadden een prachtig project in. Met al die mooie portret van bekende Friezen. Maar Arie weer nog net klaar. Want Arie is nog steeds best wel herstellende. Arie, mooi dat is de best. Welkom. Ja, dank wel. En toen had het initiatief genomen. Ja, het moet nog uitvierd worden. Om een marathon te rennen. Ja, jong. Hoe kom je Best erop? begaan. Ja, zo dat wel, jong. Maar ik denk, dat mag maar even vertellen. Als vervolg op het prachtige boek en project was die in Hast. Want hoe is het met die? Nou, ik deed heel goed. We ook moeten naar de marathon. Dus ik wil er één om een marathon te rennen. Ja. Maar hoe best erbij kan?
Ja, nou, vader van mij, ik heb geen herseninfarct aan, maar hij is een infarct, geen bloeding. Dat is een stolsel. Het komt op hetzelfde deel in feite. Kwartsluiting. Kwastluiting, nou, zou ik echt direct nemen. Ja. Dat is, dat wie ouder aan het precies 4 wielen in. 14 november 2018. Ja, dan is het leven net hoe, maar wat haast. Ja, wie hebt het randje, hè? Ik bedoel, ze Ja, wie ik net dat zo is volle zeker. meer. Ja. Al komt er levend uit, dan hier ze net voorspeld, dus die hier Nou, nee. op dit moment Dat op een dacht ik bank niet in de steeds studio net, zitten. dat nee, ik kom mijn eigen rekening die je niet meer krijgen. Dus zou 4 weken hebben. Wat had die geholpen? Oefeningen, medicijn, behandelingen? Nou, ja, je komt in een medisch mol. Ziekenhuis naar je revalidatiecentrum in Betersweg. En die gaan me geholpen. Die gaan me letterlijk bij voeten geholpen. Heb je linkszijdig helemaal verlammen. Dus ja, een soort oefening, een soort hutwerkje. Een soort pinatrost in. Maar een mens kent dat. Althans, ik ken dat blijkbaar. Nou ja, en toen ben je de ultieme dwarsboom, want dan had je er net bij Dellijn, hè? Zeker wie dat net. Nee. En Dems is direct. De reden van het libben, of dien libben eigenlijk, hè? Ja, nou, hoe kom ik daarop? Ja, dat is een goede vraag, maar dat begint met mij. Heb je een skoftelien, begin van december, zei mijn vrouw zei mij, nou, als het aan 4 wielen is, die 5e birthday, dan ben dat dan. Dat sukker ik wel een beetje. Ik ga een tweede kans krijgen op een eigen leven. Dan moet wel een feestje aan. Nou, daar blijf ik bij die bun. En we hebben gaan met hutraden die ik van mijn hersenen die ik een heel soort. Ik mag graag hut rennen. Het langste stukje wordt rond weer 30 kilometer. In Skoorl in de Dun. Ik wil daar een beetje denk, nou, stiekem was de hoop, misschien kan ik het ooit wel doen. Ik wil een peken, we zijn een beetje begonnen. Maar dat is dan zeer. Ik denk, dat is verstandig, dat maar net. Dan stap ik weer. Tot juni dit jaar denk ik, een beetje. Ik dacht, nou, dus kom maar weer om. Mij toch stimulatie van mijn dochter en ik van mijn vrouw zei van, nou, misschien mag het allemaal wel bezieken. Misschien wordt er wel blij van. Nou, de eerste keer was ik er net blij van. Nee, Nee, ik kan me voorstellen. nee. Maar goed, dat is zeer en ik was natuurlijk wurg. Wat logisch, wordt iedereen die verdeeld de avond keer. En dus toen had ik er bij zitten en ik denk, ja. Maar laat er toch wat denken van, een hoop keurje. Het heeft een heel soort beter maken. Erin, ik heb het linkerkampje van allemaal linker voertuig. Ja, je moet er gewoon niet letterlijk in beweging. Om te beter te krijgen. Dat geldt voor de hand, dat geldt voor alles. Maar als je voorstelt, de hele linkerkant, de romp en alles, dat is gewoon, dat doet niks. Dat is net in te denken hoe dat is. Zelf wil ik aan waarom denken, maar niet me voorstellen hoe dat weer. Nee, maar ik is nog wel een marathonren. Ja. Dus ja, ik ben begonnen met hutraven en ik denk, nou, dat gaat best knap. Dus binnen no time zie ik weer om een kilometer of 5. Nou, mij kende is het altijd zo van 5 kilometer, dan ken ik 6. Nee, dat was 6, zo, dat zien. Ik dacht, nou, dit gaat lekker als we terug gaan, dan kom ik weer op de marathon die ik ooit nog een keer in heb. En toen kwam Cynthia met het idee van een feest. Ik denk, nou, wist wat? We hadden vorig jaar een prachtige boekpresentatie af van ik zeg van Friesland. Met een hele goede presentator daarbij. Ja. En ik denk, nou, misschien is het leuk om dan naar Burgum te rennen. Dat was het eerste idee. Hij gaat in de vakantie, dat was 47 kilometer. Ik denk, dat wordt plekje, dat wel lang heen. Nou, dat denk ik 42 en dan 4 kilometer keurig. Dat was het eerste plan. Dat was een idee. Ja, een idee dat ik bij mij in de holle zit en dat ik het voor naar duurt. En toen had ik een meesten opzocht met mijn praat en waaronder Tjalling van der Berg. Dat staat in een mooie boek. Hij zei, Tjalling, dit is mijn plan. Nou zei hij, dat is een stouw plan, joh. Maar als het zin zit, dan moest het doen. Dan ging hij helpen. Nou, hij heeft training gegaan en ik denk, nou, het kan. Waarom met? En ik heb een team van meesten om me heen geformeerd. En houden we de Brussel. En uiteindelijk is het plan op van, zijn misschien nog wel symbolisch erom van het revalidatiecentrum mijn huis. Daarin van het leven te doen. En daar gaan we routes zetten die ik 42 kilometer, dat is de marathonlengte. Ja, ik had eindelijk mijn doel hellen, mijn eigen marathon. Na je weken, de 24e. 24 november. Hoe laat is het voor start? We starten Alwoeren. Alwoeren, mooie tijd, mooie friske tijd. Sint-Nick? We starten in Betersweg. Beestersweg, ja, in het symbolisch. revalidatiecentrum. Ja. Wauw. Die vonden dat een heel mooi idee. Voor hun natuurlijk ook. Mijn motto is van, laat zien wat je kunt. Nou, die ging snel laten wat ik kan. Ik denk dat is het rest. Ja, Maar komt goed.
Ik moet er nog leren van werden, dus Ja. ik heb een hoop traind. Ja, en de opbrengst gaat naar het Foppenfonds. Ja, ik heb net van mezelf, maar ik ben van het Foppenfonds. Ja. Ik omdat die zich inzet voor jongeren die net in steer zijn om wat voor redenen ik om mee te sporten. En ik voor de jeugdbeweging heel belangrijk. Sowieso wil ik graag mensen inspireren om in beweging te komen. Het had mij ontzettend geholpen, mijn berochte wat ik nou ben. En dat is net altijd makkelijk, maar juist, je leert er trots zetten van. En je wordt er gewoon vet van. Ik vind het fantastisch, was dat. Respect. Nou, dank je. Na je weekend, de 24e rit van het Libben. Maas Malwoorden zit het uiteindzetten. Nou ja, symbolisch, kind net. Het plak west heel lang ontrevalideren. West haast, Ja. daar zal het wijzen. We beginnen gewoon vanuit dat het helle. Zit het zo opraden? Ja, het kan door. Ah, mooi man. Ik get helemaal, ik wil het lukken. Arie Bruinsma, respect voor hem. Ik weet niet, had je muziek op als het onderwijs best of net? Nee. Nee, ja. Oh, zo ik zeggen, ik is misschien deze muziek wel op doen. We beginnen een Frieske pianiste en ze zit achter de vleugelkleer. We praten straks een piep voor Maha. Pretty Bernieke. En dit is misschien wel lekkere jockmuziek.
Ja, wat een muziek, hè? Prachtig. Hoe dat spelen wordt, dat vind ik echt fantastisch. Dit is Pretty Bernieke, mag ik even sissen. Dit is een prachtige vleugel. Gelukkig hebben we hem laatst een opknappen litten trouwens. Mooi, dat is de best welkom. Dankjewel. Klinkt die een beetje oké? Ja, heerlijk. Ja, prachtig. Wat had je thuis te staan? Ja, ik een vleugel, maar een liedzere. Ja. Mooi, dat is de beste. De speler al behoorlijk lang piano. Er is een nieuwe single van die uit. Hij heeft ook al een prachtig album released. Al je pure piano dus? Ja. Puur alleenig piano. Had het ooit mijn stem en band dienen? Of wie het eigenlijk van het begin dat denkt, nee, ik ging gewoon lekker alleen achter die piano zitten? Ik ben wel begonnen met alleenig piano, maar uiteindelijk ben ik wel in een rockband al kwam. En praisbands en al die andere bands. Maar uiteindelijk ben ik direct vorig team maar stoppen. Om toch echt weer alleenig te focussen op piano. En ook gewoon omdat dit in smaak is? Ik heb mijn eider het beste in kwijt. Dus dat vind ik toch wel het belangrijkste uiteindelijk. Ja, want wat was de spelers? Wat bent eigenlijk? Stikken, noemers? Hoe neemt ze zelf eigenlijk? Ja, steken, noemers, ik beide wel. Ja. Het is een beetje jargon, hè? Ja. Hoe ontstaan ze? Gewoon lekker zitten op Mionne en dan ontstaat het vanzelf? Heel verschillend. Heel verschillend. Die laatste, Exodus, die heb ik, dat thema is maar, dit hè. Heb ik eigenlijk inspireren laten terug aan orencomponisten die dat deden. Alleen heb ik een orentoonsoort gekozen, omdat ik toch van, ik wil ik net dat het hetzelfde wordt. Dan moet je dan wel verwaken. En dan scroll ik daar heb ik dan die hele melodielijn op scrollen. Maar bij Eclipse wie het heel is. Ja. Dus dat is heel verschillend per nummer, zeg maar. Hey, als de studio in is, dan had je vaak met een band. Nou, had je misschien wel wat ervaring mee. Dan heel georganiseerd. En met iedereen mee en oefenen. Maar hoe gaat het bij jou in het werk? Doe je vooral tussen alles? Of bist ik echt werkelijk de studio in West? Om het op te nemen, zeg maar. Ja, om het op te nemen ben ik wel echt naar een studio West. En ja, dat is toch altijd oors. Hè? Dat is een oorinstrument. Reageert waar oors. Dus het is altijd wel even... een beetje spannend eigenlijk wel, van hoe komt het. Maar in principe kist dus alles wel voorbereiden. Gewoon heel volle spelen. En dan kist ik heel veel opvangen. Schroeft het uit qua Noord? Ja, uiteindelijk wel. Maar dat is puur voor het juridische aspect. Zeg maar. Ja, muziekrechten en dat soort dingen. Ja, precies. Ja. Want alles zit wel op internet natuurlijk. Nou, dan ben ik singles uit, albums. Wat is de ambitie? Oh, ja, die is best wel groot. En wat worst? Nou ja, echt concerten spelen. Ja, en dan de hele wereldtour? Oh, dat vind ik ook mooi. Ja. Hoe best thuis, daar staat een piano. En zo simpel is het soms gewoon. Lekker spelen dus? Nou, in het begin nee, de wie is net wat. Nee. En toen zeiden ze van, nou ja, als dat was, dan moet er een komen. Dus er is er een kan. Hele orde. Daar ben ik op begonnen. Ja. En toen later uiteindelijk, net alle toetsen zitten erop. Dus toen ging ik een nieuwe tweede hondscrisis, zeg maar. Ja, die heb ik op zich nog steeds. Maar ja, inmiddels heb ik dan nog een vleugel erbij. Dat is toch wat lekkerst. Ja. Die verhaal, ik wel bijzonder. Ben in Bombay, in India. En hoe bist je in Friesland te landen komen? Ja, adoptie. Ja. Wordt eigenlijk het simpele verhaal. Ja, heel simpel. Ja. En dan is er die Friesland. Ja. Best wel eens weer waarom, West? En net een soort droom West om in India te spelen? Ja, ik heb het toevallig laatst nog ontdacht. Van dat zou toch ik wel heel mooi wezen. Ja. Maar ja, dat is toch net zo makkelijk. Want ik ken natuurlijk geen contact meer daar. Nee, maar even vrij dromen. De Grote Zeeland, wereldwijde tournees. En dan een poster met die namen erop. Live in India. Ik zeg geen nee, maar... Ja. Nou goed, dus dit is toch het begin van je carrière. Je single uit. Ja, Eclipse. Ja. Mooi. Ik zou ontstingen. Nee, screun van een vriendin van mij. Haar man die hier een auto-ongeluk had. Dat zei ik mijn fotografen. En zij bellen mij op een gegeven moment. Dat zei ze van, ja, wist het gaat hier helemaal net goed. En alle emotie die is dan juist, zeg maar. En ik kreeg bezig met dat nummer om dat te schreeuwen. Ik hier alleen nog de beginmelodie. En na uw gesprek wie er gewoon geen mogelijkheid meer dat ik dat nummer spelen. En dat ik dacht van elke keer toch te kon haar. Ik denk, nou, ik moet hem nou afschreeuwen voor haar. En dat is hoe puur de muziek maken is, zeg maar. En toen wie dat kleden. En toen dacht ik, ja, maar ik wil er eigenlijk een clip bij. En dat wie dan het vervolgtraject. En we hebben nou krijg juist alles lanceerd. Alles zit online. Op Spotify. De clip is clear. Ja, YouTube.
Ja. Hoi. Nou, er is gelukkig nog een nummer dwaan. Ik neem alvast afscheid van jou dit weer Noorderwien voor deze keer. Nee, week ben we er gewoon bij met al die muzikanten. En zij speelt het nog één nummer hier in Noorderwien. rest op dezelfde kamer, best om dromen. Er is inspiratie van een gasspinner, van de Gorman met zijn gasviool. Probeer je net een held te wezen, ik schroef een nijkriem gasnummer. Probeer je er iets van te maken, de computer is mijn drummer. Het succes is hetzelfde, wie dan sfeer en ik voel mezelf. En van de zouderkamer voor te branden, dat blok is voor mij het best. Al die vrije tijd luidt op dezelfde, heel wat jaren, ik jou het aan. Deze kamer
ze weet wat ik op schreun ha. Ze weet van al mijn schrappen. Ze zei de liekest zijn oerzegst. Ik zei daar ben je niemand te oud voor. Ik zei het kind net. En van een sexy toon had ik verleid. Succes is de zouder, niet al gezweerd en ik voel mezelf. Net van de zoutkamer voor te branden, dat plak is voor mij het best. Mijn grootste succes is de zouder, niet al gezweerd en ik voel mezelf. Net van de zoutkamer voor te branden, dat plak is voor mij het best. Na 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 na. The Christmas tree at the Christmas party. Hop, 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 hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Stop, stop, stop. Rocking around the Christmas tree. Let your Christmas spirit ring. Ring, ring, ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you're here. Voices singing, let's be jolly. Deck the house with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree. Have a happy holiday. Day, day, day. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. You will get a sentimental feeling when you're here. Voices singing, let's be jolly. Deck the halls with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree. Have a happy holiday. Day, day, day. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose. And if you ever saw it, you would even say it glows. All the other reindeer used to call him names. They never let poor Rudolph join these reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeer loved him as they shouted out with glee. Rudolph the red-nosed reindeer, you go down in history.
a sea, such a sad and lonely sea. There's two loose ends hanging caught in the could have been. I won't turn my back upon the ghosts of yesterday. They made me this way, and I see you down the line, 100 miles a minute kind of girl of mine. I feel you all the time. Seems that I have left you playing on my mind and left you feeling bad. Nothing really anyone can do about that. Just know it turned out fine. Everybody feels being left behind. Make peace with your shadow, shadow. I know, forgiveness so hard. I know, bitter pill to swallow, swallow. I know, but holding on it won't serve anyone. And I see you down the line, 100 miles a minute kind of girl of mine. I feel you all the time. Seems that I have lived through